Nou, intussen is het hier weer wat leger, maar er winnen hier niet eens correct 2000 mensen speciaal hierheen kwamen om Iris te huldigen. Er winnen al een heel soort mensen die boetenstieren te wachten zien, die er helaas net al meer in komen. Iris heeft je binnen 2 vestjes spelen, is tasprutsen terug de wethouder, die nog een oud stukje voen hier uit haar poesiealbum, waarin voorspeld wordt dat ze hier in 2019 op het podium staan zouden. Nou, dat is dus ietsje jerven, want het is nog maar 2012. Er is in ieder geval 1 meneer geweest die in 2001, hoe oud was je toen? Een jaar of 9? Die in 2001 in jouw poesiealbum al heeft laten weten, misschien was het wel een bekende soliste die het vaak optreden zal. Maar intussen wereldberoemd, zeker in kinderachten. Hoe is het met haar? Heeft al met haar praten kennen? Nee, voor na dat optreden werd ze hier achter de coulissen gebracht. Daar komt ze eventjes bij. En er is hier een heel soort passer die nog met haar praten wil. Dus iedereen zit hier te wachten en komt straks nog aan de beurt. Maar wij waren in juiste joen, ik in de studio in Hilversum en het toen al met haar praat.